Selepas Ratu Juliana berpidato, lagu Indonesia Raya pun berkumandang di Istana Dam. Beberapa hari setelah pelaksanaan konferensi meja bundar, sebuah pesawat Dakota khusus dari Singapura mendarat di tanah air. Bandara Kemayoran dipenuhi lautan manusia. Di dalamnya, Perdana Menteri Republik Indonesia Muhammad Hatta kembali ke Indonesia. Di antara para pejabat yang hadir, tampak Wakil Tinggi Mahkota Belanda Loving, serta Menteri Pertahanan Republik Indonesia Sultan Hamengkubuwono IX. Rombongan kemudian bergerak menuju restoran bandara. Di sepanjang jalan, mereka disambut gemuruh tepuk tangan dan pekik merdeka dari ribuan rakyat yang telah berbaris menanti. Hatta melangkah keluar untuk menyampaikan beberapa patah kata kepada massa. Antusiasme membuncah tak terbendung. Dorongan demi dorongan terjadi. Beberapa orang pun jatuh lemas akibat panas dan penuh sesak. Petugas palang merah segera turun tangan. Setelah suasana mereda, Hatta menyempatkan diri berbincang dengan para perwakilan Komisi Indonesia Perserikatan Bangsa-Bangsa. Sementara itu, Rahmi dengan sabar melayani para pemburu tanda tangan. Sekitar 1 jam setelah kedatangan mereka, Hatta dan istri kembali naik ke pesawat yang sama. Bersama Sultan Hamengkubuwono IX dan sejumlah pejabat republik lainnya, Hatta bertolak menuju Yogyakarta. Ia akan melaporkan kepada Presiden Soekarno tentang keberhasilan konferensi meja bundar. 27 Desember 1949 menjadi hari yang sangat penting dalam sejarah kerajaan Belanda. Pada hari itu, kedaulatan atas Indonesia diserahkan di Amsterdam. Para menteri dan anggota parlemen, mantan menteri, dan korps diplomatik menghadiri upacara tersebut di istana kerajaan. Ketua Delegasi Indonesia, Perdana Menteri Muhammad Hatta, tampak menginspeksi garda kehormatan Angkatan Laut. Hatta ditemani oleh anggota delegasi RIS lainnya. Tepat pukul 10, penyerahan kedaulatan dilaksanakan di atas meja oval di Balai Kota. Perdana Menteri William Drees menyampaikan pidatonya. Meneer de voorzitter van de delegatie ter vertegenwoordiging van de Republiek der Verenigde Staten van Indonesië bij de soevereiniteitsoverdracht. Ik stel u voor thans over te gaan tot het gezamenlijk constateren dat de mantelresolutie met ontwerpovereenkomsten en briefwisseling, welke door de Algemene Vergadering van de Rondetafelconferentie is aangenomen, door het Koninkrijk der Nederlanden en de tot de Republiek der Verenigde Staten van Indonesië toegetreden gebieden is aanvaard. Ratu Juliana dan Pangeran Bernhard kemudian memasuki ruangan didampingi oleh Perdana Menteri Drees dan Menteri Daerah Seberang Van Maarseveen. Ratu Juliana kemudian menandatangani akta penyerahan dan pengakuan kedaulatan, disusul penandatanganan oleh para menteri terkait.
Ketua Delegasi Republik Indonesia Serikat, Perdana Menteri Muhammad Hatta, menyampaikan pidatonya. Het is mij als leider de delegatie van de Republiek de Verenigde Staten van Indonesië een grote eer en waar genoegen hierbij namens de Republiek de Verenigde Staten van Indonesië de soevereiniteit over Indonesië te aanvaarden op de voet van zo even door de secretaris van de Nederlandse ministerraad voorgelezen akte van soevereiniteitsoverdracht. Ik koester de hoop dat de betrekking tussen onze beide landen, welke hierdoor in unieverband op een basis van volkomen vrijheid, gelijkheid en vrijwilligheid zijn komen te staan, zich in een zin zullen ontwikkelen welke tot welvaart en geluk van onze beide volken leiden. Setelah berpidato, Hatta membubuhkan tanda tangannya pada akta penyerahan dan pengakuan kedaulatan. Ratu Juliana, yang kini menjabat Ketua Unie Belanda Indonesia, kemudian berbicara. De aanvaarding van haar soevereiniteit door de jonge staat, de Republiek der Verenigde Staten van Indonesië, alsmede het afstand doen daarvan door het Koninkrijk der Nederlanden en het aangaan van een unie, is een van de meest aangrijpende en ingrijpende gebeurtenissen van deze tijd. Die aangrijpt enerzijds door de onnatuurlijkheid van een verloop als dit, en anderzijds doordat nooit duidelijker naar voren is gekomen de diepe sympathie der beide volken voor elkaar. Niet langer staan wij gedeeltelijk tegenover elkander. Wij zijn nu naast elkaar gaan staan, hoezeer ook geschonden en gescheurd en vol van de littekens van wrok en spijt. Onmeetbaar groot is de voldoening van een volk dat zijn vrijheid verwerkelijkt ziet. Hoe immens zwaar de taak ook is die deze jonge natie zich op de schouders tilt. In Nederland slaat men dat met bezorgdheid gade. Maar op dit ogenblik en op deze plaats wil ik uitdrukkelijk constateren dat in Nederland iedereen met het beginsel van overdracht der soevereiniteit instemt. En ik moge een beroep doen op allen loyaal in het nieuwe bestel mee te werken. Nederland staat tot helpen klaar, zodra en wanneer Indonesië daarom vraagt. Er spruit hier hulpvaardigheid voort uit een diep gewortelde verbondenheid. Het is een voorrecht deze daad van overdracht der soevereiniteit te verrichten tegenover de geschiedenis, of beter gezegd, voor het aangezicht Gods, die weet waarom dit samengaan in vrijheid niet eerder en ook niet later werd bereikt, en die het falen kent der generaties, maar die ook ziet of we kunnen dienen in het plan voor de gang der mensheid. Moge dit thans zo zijn. Selepas Ratu Juliana berpidato, lagu Indonesia Raya pun berkumandang di Istana Dam. Kemudian dilanjutkan oleh lagu kebangsaan Belanda, Wilhelmus. Didampingi oleh Bung Hatta dan Perdana Menteri Dres, Ratu Juliana meninggalkan balai warga. Upacara penyerahan kedaulatan pun usai. Era baru telah tiba bagi Belanda dan Indonesia.